En als je het op je tanden krijgt, doe je het even zo. Hoi, daar ben ik weer. Niks is zo gezellig als een oranje lipstick, vind ik, in de zomer. Lekker een hele felle. En dan ben je meteen helemaal zomers. Heb je voor de rest ook erg weinig nodig. Maar het is ontzettend lelijk als de rest van je lipstick weg is. Alleen maar van die randen. Dus ik heb nou een goede truc geleerd hoe ik hem op moet doen. En die laat ik je zien. Allereerst stap 1. Een beetje foundation op je lippen. Of concealer gewoon. Stap 1. Klaar. Stap 2 is een hele scherpe lippotlood. En die gebruik je over je hele lip. En let op dat je hem goed over die randjes heen smeert. Niet eroverheen, maar erop. Zodat je niet zo'n heel smal lipje krijgt. Maar ook niet zo'n hele grote. En je kleurt hem gewoon lekker in. Zorg dat hij een beetje gelijk is aan tweede kanten. En ik let ook altijd op dat de potlood lekker zacht is. Dus niet zo'n hele harde, want dan kun je niet lekker de boel inkleuren. Nou, stap 2 is klaar. Stap 3, je kunt lipstick gebruiken. Je kunt ook Stay Long producten gebruiken. Ik vind het prettig met een Stay Long product. Zo'n kwastje zit erop. En dan gaan we weer. Eroverheen. En neem het randje ook gewoon mee. Let ook altijd op dat je niet te weinig, maar ook niet te veel aan de binnenkant van lippen doet. En als je het op je tanden krijgt, doe je het even zo. Laat je het goed drogen. Stap 4. Nog heel even kijken met je lippotlood of alles recht zit. Ik zeg niks meer aan doen. Helemaal klaar. En nu blijft hij niet de hele dag zitten, maar hij blijft er echt een heel stuk langer zitten. En af en toe moet je hem er even een beetje bijwerken.